Bij een ongeluk met een touringcar op het Tildiek bij Engelum binnen 3 mensen verwonden rekken. De bus met 3 zittenden rekken van het diek hebben daarop een zijkant in een sleert. Een van de passagiers is naar het ziekenhuis gebracht. In Frencher is vanmorgen de belangrijkste keerspartij van het jaar losgaan, de PC. Dat gebeurde met een taarspraak van PC-vastzitter Jannes Westra en een koetsrit, maar de winnaars van Vliedenier. Van de provincie kregen het PC-bestuur een oorkonde vanwege het 160-jarige bestaan van het keersevenement. Onderzoekers van Naturalis en de Universiteit van Utrecht binnen juist in Haars begonnen met het ontleden van de potvisk. Het 5 meter lange beest speelde Maldion op Skilge. Er werd bezocht de eerste oorzaak de achterhelling. De gemeenten Skilge en Haars hebben beide belangstelling voor het skelet. Bauke Mollema van Gouw het juist de profronde van Zusterveen op zijn namenskreum. In een spannende eindsprint wie de toerwinner Chris Froome op een eindstreek kreeg de baas. Leeuwen Westra van de 10 waard trede. De 22e editie van de ronde van Zusterveen waard een Vietnien. Joenen beroemde loft, maar mogelijk een beetje rein. Vannacht zakken de temperatuur naar zo'n 16 graden. Morgen een soort zinnen en temperaturen tussen de 26 en 29 graden. Jongens bleef het nog lang zoel.